We beginnen met het bericht dat er nog steeds geen enkele duidelijkheid is over de rol van Curaçao. Het gaat natuurlijk over de berichten die deze week verschenen dat Maria Corina Machado van Venezuela naar Curaçao zou zijn gegaan en vandaar naar Noorwegen, waar zij net te laat was voor de ceremonie van uitreiking van de Nobelprijs. Maar ze heeft wel nog uitgebreid met de pers gesproken. Maar het punt dat zij van Venezuela naar Curaçao is gekomen, is volgens minister-president Pisas nog steeds niet officieel bevestigd. Sterker nog, Pisas heeft geen enkele informatie gekregen. Hij heeft gesproken met de ministers van Buitenlandse Zaken en van Defensie in Nederland, maar daar is hij ook niet veel wijzer geworden wat de officiële informatie betreft. Hij heeft vragen gesteld aan de consul van Amerika in Curaçao, maar daar heeft hij ook geen bevestiging gekregen. Dus de minister-president was gisteren een beetje zichtbaar gefrustreerd over het feit dat de regering buiten het geven van informatie wordt gehouden. Wat zich precies heeft afgespeeld, dat weten we niet. We hebben het allemaal gelezen in de internationale media, dat Machado vanuit Venezuela is gehaald, of er ook nog via een contact op Aruba nog een rol heeft gespeeld, dat weten we allemaal niet. Er zijn ook media die melden dat zij al langer op Curaçao zijn geweest. In die zin blijven we in het duister tasten. En de minister vindt het bezwaarlijk dat hij niet officieel